Na de omloop van de Braakman, begin april, is de nummer 1 Ton Dolmans Trofee de tweede wedstrijd van de Schwalbe Topcompetitie 2022. Door de coronapandemie kon deze prachtige Limburgse koers 2 jaar achter elkaar niet verreden worden. Maar nu is hij dus weer terug op de kalender. Ik heb zelf een carrière gehad als 21 jaar als wielrenner en ik weet waar ik over praat. Ik denk dat dit wel de zwaarste wedstrijd in de topcompetitie is. Want de hellingen die volgen hier heel snel met elkaar op en je hebt zelfs een stuk gravel erin. Of ja, een stuk onverharde weg van 600 meter, wat ze ook nog eens 5 keer rijden. En dan krijg je kilometers kasseien op en af. En je krijgt tactische stukken en dan open stukken. Dus dit wordt gewoon een hele slopende wedstrijd. De top 3 van het algemeen klassement is om verschillende redenen niet aanwezig in Stein, de startplaats van de Ton Dolmans Trofee. Stijn Damen, de nummer 4, is er wel. Hij komt uit Landgraaf, kent het parcours op zijn duimpje en behoort zeker tot de favorieten. In de topconditie in de Braakman ging het goed. De hele dag goed van voor. En, het kan soms iets beter. Beter gefocust zijn in die finales zeker. En dan moeten er wat dichtere uitslagen komen. En vandaag gaan we eraan werken. Nou, kom jij hier uit de buurt? Is dat een groot voordeel? Want jij hebt natuurlijk enorme parcourskennis. Ja, ik denk dat de meeste jongens hier ook wel hebben gereden in het verleden. Ik bedoel, de wedstrijd staat al langer op de kalender. Maar zeker, ik heb van de week nog hier getraind, een paar blokjes kunnen doen. Dus ja, we gaan het zien. Een van de andere kanshebbers op de zege is de 25-jarige Stijn Appel van Ablok. Hij is bezig aan een goed seizoen, rijdt veel van voren, maar een podiumplaats ontbreekt nog. Ik rijd niet altijd even slim en het wordt nu tijd om even slim te gaan rijden en gewoon voor die overwinning te gaan. Maar hoe moet je slimmer gaan rijden dan? Iets zuiniger, iets minder met mijn krachten smijten en dan zorgen dat ik in die finale meer over heb om weg te rijden. Zoals vandaag, het is vandaag een selectieve koers, heuvel op, heuvel af. Wat moet jou liggen? Ja, zoals vandaag inderdaad. Ik ga hem proberen te verstoppen in het begin en kijken wat ik kan doen in de finale. De blauwe trui van de beste clubrenner zit om de schouders van Guillaume Visser. De 21-jarige Fries wil er alles aan doen om de trui te verdedigen. Ik vind het al een hele eer om hem aan te hebben. En we gaan ons best doen om hem te verdedigen. Ligt dit jou, dit parcours? Ik denk het wel. Het is wel veel smal draaien en keren. Dus het is belangrijk om goed vooraan te zitten. Maar gelukkig mag ik vooraan starten. Dus dat helpt al een heel eind. Maar we gaan het zien. De gele trui van Roel van Sint-Maartensdijk is er helaas niet. Hij rijdt in Zeeland een belofte koers. Zijn oudere broer Daan is er wel. Hij zou de leiderstrui wel eens over kunnen nemen. Armand van Mulken, 63 jaar inmiddels, haalt het lint weg. En dan kan het hele peloton van start gaan. De renners moeten in totaal 199 kilometer afleggen. En ze krijgen de Dennenberg, de Maasberg, de Slingerberg, de Moorveldsberg en de Snijdersberg voor de kiezen. Vanuit de lucht een prachtig shot van Kasteel Stein. Een van de hotspots hier in de regio. Geneutraliseerd achter de auto rijdt het peloton door het centrum van Stein. Het is prachtig weer en de voorjaarskermis is in volle gang. Er wordt gezwaaid met de vlag en dat betekent dat de neutralisatie erop zit. De koers is officieel begonnen. Het is veel draaien en keren vandaag en de beklimmingen volgen elkaar in rap tempo op. Het zal hoe dan ook een slopende koers worden. Jente Boons is de eerste aanvaller van de dag. Hij gaat al vroeg op avontuur. Op de Snijdersberg, die bijna 1 kilometer lang is en gemiddeld 6,2%, krijgt de Belg gezelschap van een Limburger. Finn Raumen sluit aan bij Boons. Raumen komt uit Stein en beschikt dus over de nodige parcourskennis. Na 15 kilometer koers beklimmen de twee leiders voor het eerst de Maasberg. Een prachtige kasseienbeklimming vanaf kasteel Elslo naar boven. Het is 600 meter klimmen, maar eigenlijk zijn alleen de eerste 200 meter steil met stukken boven de 10%. Nu zal het de renners nog niet zoveel pijn doen, maar straks richting het einde van de koers begin je dit wel te voelen in de benen. Het peloton volgt op een halve minuut achterstand. We zien wat renners van Ablok en Volker Wessels voorin zitten.
Maar dan wordt de koers even stilgelegd. De 2 koplopers moeten stoppen. En datzelfde geldt voor het peloton. Ook zij moeten de benen stilhouden. Er is een valpartij geweest in een van de afdalingen. En daarbij zijn meerdere renners tegen de grond gegaan. Een aantal moet met de ambulance naar het ziekenhuis toe. Vandaar dat de wedstrijd even geneutraliseerd wordt. Na een klein half uur kunnen de renners gelukkig hun weg weer vervolgen. De 2 koplopers, Jente Boons en Finn Raumen, krijgen hun voorsprong van zo'n 25 seconden weer terug. Het peloton rijdt dus even geneutraliseerd over het Juliana-kanaal heen. En daarna mogen zij ook weer beginnen met koersen. De voorsprong van de 2 vooraan wordt steeds kleiner. Het zijn beide nog jonge renners. Boons is 20 en Raumen is nog maar 18 jaar. De jonge Limburger heeft veel fans langs het parcours staan. Maar als ze dan de Snijdersberg afdalen, worden Raumen en Boons weer teruggepakt door het peloton. Jan Visser gaat dan versnellen. Probeert weg te komen uit het peloton. Visser werd 12e in de omloop van de Braakman. En was daarmee de beste clubrenner. Daarom rijdt hij dus in de blauwe trui. Maar Visser komt niet weg. En daar waar het peloton net nog de Snijdersberg afging, fietsen de renners er nu weer tegenop. De heuvels worden van meerdere kanten beklommen. Vooraan bepalen de mannen van Beat het tempo. En daar zien we ook het rood-wit-blauw van Jarno Gmelig-Meiling. De 32-jarige renner won in oktober het Nederlands kampioenschap voor elite zonder contract. Won op de Vanberg. Hij kan dus behoorlijk goed klimmen en zit goed van voren in het peloton. Op de Moorveldsberg een aanval van Sverre Senders. Hij demareert uit het peloton. Senders, een jonge renner, 21 jaar. Hij rijdt voor TWC De Kempen. Ja, en Senders pakt een behoorlijk gaatje. Daarachter de mannen van A-Blok en Beat vooraan in het peloton. Maar deze Senders heeft nu een prima tempo te pakken. En zijn voorsprong, ja, die wordt groter en groter. En dan gaat Senders op weg naar de gravelstrook. Daar is hij eraan begonnen. De koploper Sverre Senders. Ja, hij probeert het. Een dappere poging van hem. Hier het peloton, dat volgt op 20 seconden achterstand. Het peloton toch aardig op een lint. En dat betekent dat er hard gereden wordt. Maar Senders fietst gewoon stoïcijns door. Het is een dappere poging. Mooi dat hij de aanval kiest en zich op deze manier in de kijker rijdt. Ook al weet hij dat hij in zijn eentje het niet gaat redden. Wat gebeurt daar in het peloton? Nou, er komt hulp. Dat is fijn. Luc van Gestel is weggesprongen uit het peloton en probeert de oversteek te maken naar de koploper. Natuurlijk houdt Senders de benen een beetje stil, want hij weet ook, met z'n tweeën hebben ze natuurlijk veel meer kans om weg te blijven dan dat hij dat heeft in zijn eentje. En het lukt Luc van Gestel om de aansluiting te vinden bij de koploper. En zo dus 2 renners van voren. Luc van Gestel en Sverre Senders. 2 jonge jongens. Van Gestel is 22 jaar, rijdt voor Tempo Hoppenbrouwers. Maar echt ver komen ze niet. In het peloton wordt er gecontroleerd. Het peloton laat het tweetal niet te ver vooruit rijden. Veel mannen van Allink vooraan in het peloton.
En uiteindelijk worden de 2 koplopers weer gegrepen. En komt alles dus bij elkaar. Niet alleen de overwinning staat vandaag op het spel in de nummer 1 Ton Dolmans trofee. Ook natuurlijk het algemeen klassement. En na vandaag wordt ook de bolletrui uitgereikt. In de eerste wedstrijd, de omloop van de Braakman, werden er geen punten uitgereikt. Ja, die wedstrijd was zo vlak als een biljartlaken. Maar vandaag krijgt dus degene die de meeste punten verzamelt op de beklimmingen de bergtrui om de schouders gehangen. En dat is natuurlijk ook wel iets om voor te strijden. Een pechgeval voor Mike Bronswijk. Lekke band voor de renner van Allink. En hij moet zien terug te keren in het peloton. En hier zie je dan hoe smal het af en toe is in die nauwe straatjes in Limburg. Brunswijk in de achtervolging moet al die ploegleiderswagens voorbij. Ja, het is draaien en keren vandaag. Vooraan is het weer een aanval van Jente Boons. De Belg probeert het opnieuw. Wat rijdt hij sterk vandaag. We gaan er even tussenuit voor de reclame en zijn zo meteen terug met het vervolg van de nummer 1 Ton Dolmans trofee. Terug bij de nummer 1 Ton Dolmans trofee. Met de koploper, die komt uit België, Jente Boons. Voor de tweede keer vandaag is hij in de aanval getrokken. 2 achtervolgers, Mike Sjoeg en Jardi van der Lee, zijn weggesprongen uit het peloton. En krijgen hier van de jury te horen dat ze zo'n 40 seconden achterstand hebben op de koploper. Het peloton volgt dan weer op 30 seconden achterstand van dit tweetal. Zo wordt er dus constant aangevallen. Dan zien we prachtige plaatjes van het Limburgse landschap. Daar rijdt het peloton langs het Juliana-kanaal. Op jacht dus naar de 2 achtervolgers en de eenzame koploper Jente Boons. In Elslo, de finishplaats, is het hartstikke gezellig. Deze band zorgt voor de nodige sfeer. En de toeschouwers genieten van een lekker drankje en van het zonnetje. En daar zien ze de koploper Jente Boons. 20 jaar. Vorig jaar reed hij nog voor de opleidingsploeg van Lotto. Nu bezig aan zijn eerste jaar voor Beat. Hij is nog maar tweedejaars belofte. Maar een groot talent. Maar de voorsprong van Boons op het peloton wordt kleiner en kleiner. De 2 achtervolgers zijn alweer gegrepen. Zitten in dit peloton. En eigenlijk is het wachten totdat Boons wordt opgeslurpt door de menigte. En dat gaat gebeuren. Want het tempo ligt heel hoog. Volker Wessels aan kop van het peloton. En Jente Boons wordt weer gegrepen. En wederom komt alles dus bij elkaar. Op een kleine 60 kilometer voor de finish een aanval van good old Peter Schulting. 34 jaar is hij inmiddels. En hij gaat op de pedalen staan. En daarachter is het Bart Lemmen, zijn ploeggenoot, die mee kan. Guillaume Visser probeert het ook, maar krijgt dat gaatje niet gedicht. Dan is het ook nog een renner van A-Blok. Die probeert naar het tweetal toe te rijden, maar dat lukt niet. Het lijkt erop dat deze 2 renners van Volker Wessels zijn ontsnapt. Wat een tempoversnelling van Peter Schulting. Lemmen heeft alle moeite om in het wiel te blijven, maar het lukt hem. Lemmen won vorig jaar de Schwalbe Topcompetitie. Hij boekte een prachtige zege in de Eurode-omloop en wist uiteindelijk dus het klassement te winnen. Vorig jaar reed hij nog bij West-Friesia. Nu rijdt Lemmen voor deze sterke Volker Wessels ploeg. De ploeg die met Roel van Sint-Maartensdijk ook de eerste wedstrijd in de Schwalbe Topcompetitie won.
Maar goed, deze beide mannen moeten nog zo'n 50 kilometer zien stand te houden. En wat gebeurt er achter dit tweetal? Daar ontstaat een achtervolgende groep van 9 renners. Met daarbij onder meer Meindert Weulink, Stijn Damen zit er ook bij, Jarno Gmeelig-Meiling, Jelle Johannink en Jordi Vermeulen. Knap dat die twee erbij zitten. En ook 2 renners van Volker Wessels. Daar met 35 rijdt Michael Seilaert. En achter Seilaert zit Daan van Sint Maartensdijk. En die weet, als hij kort eindigt vandaag in deze wedstrijd, kan hij de gele leiderstrui overnemen van zijn jongere broertje Roel. Ja, en vooraan werken deze mannen natuurlijk goed met elkaar samen. En ze rijden ondertussen al heel wat kilometers samen vooruit. Het begint er goed uit te zien voor Peter Schulting en Bart Lemmen. Onderaan de Maasberg staat kasteel Elslo. En daar staat ook dit wielermonument ter ere van wielerhelden uit de gemeente Stein. En de 2 koplopers rijden hier de Maasberg op en hebben zo'n 25 seconden voorsprong op de achtervolgers. Daar komen ze. De 9 man die in achtervolging zijn op het tweetal. En ze komen steeds iets dichterbij. Peter Schulting kijkt achterom. Ze zien de achtervolgers. Het gaatje is gekrompen tot 15 seconden. Maar we zitten ook al in de laatste 10 kilometer van de wedstrijd. De koplopers nog 1 keer langs Café de Dikke Stijn. En hoe gaat het met de achtervolgers? Ja, ze proberen van alles, maar ze krijgen dat gaatje niet dicht. En dan lijkt het erop dat deze 2 mannen het gaan houden. Helemaal als ze hier de laatste kilometer ingaan. En van achteruit komen ze niet meer terug. Nee, het gaat een sprint à deux worden tussen deze 2 renners van Volker Wessels. En wie van de 2 heeft dan de beste papieren? Schulting demareerde. Lemmen had alle moeite om in zijn wiel te komen, maar het lukte hem. En met z'n tweeën hebben ze kop over kop gereden om te proberen die voorsprong in stand te houden. Dat is ze gelukt. Lemmen is ook nog gevallen onderweg. Dat gebeurde al vroeg in de koers. Toen ging hij onderuit. Maar het viel gelukkig mee. En hij kon zijn weg weer vervolgen. En nu gaat hij dus rijden voor de overwinning. Werd eerder dit jaar al 10e in de Volta Limburg Classic. Ja, die wedstrijden in Limburg die liggen hem wel. En Peter Schulting won begin dit jaar in maart nog een etappezege in Olympia's Tour. Dat deed hij op de Col du Vam. Dat was voor het eerst in 4 jaar tijd dat hij weer eens wist te winnen. De laatste bocht naar rechts. De finish ligt op een heuvel. Maar gaan ze er ook echt om sprinten? De laatste meters. Peter Schulting en Bart Lemmen. Wie gaat het halen? Wie gaat er winnen? Nee, ze gaan er niet om sprinten. Schulting en Lemmen, ze vinden het prima zo. Lemmen komt als eerste over de finish, gevolgd door Peter Schulting. Ongelooflijk knap dat ze dit hebben volgehouden. Met z'n tweeën gingen ze er vandoor. En ze hebben bijna 60 kilometer samen aan kop gereden. En de sprint om de 3e plaats wordt gewonnen door Daan van Sint Maartensdijk voor Jelle Johannink. 1, 2 en 3 dus voor Volker Wessels. Wat een prestatie van die ploeg. En knap hoor van Bart Lemmen. 3 weken geleden had hij nog corona. Nu wint hij de Ton Dolmans trofee. En Daan van Sint Maartensdijk, hij is de nieuwe leider. Neemt de trui over van zijn broertje Roel. De felicitaties van Stijn Appel aan het adres van de winnaar. Bart Lemmen, hij wint hier voor Peter Schulting. Daan van Sint Maartensdijk dus 3e. Een hele knappe 4e plaats is er voor Jelle Johannink. Jarno Gmeelig-Meiling, de Nederlands kampioen voor elites zonder contract, eindigt keurig als 7e. En ook een mooie 10e plaats voor Jordi Vermeulen van TWC De Kempen. 1, 2 en 3. Nou, had Koen gisteren won en Jort ook al. We hebben echt een topweekend op deze manier.
Jullie hebben er niet om gesprint. Jij en je medevluchter. Waarom niet? Ja, ik denk eigenlijk dat Peter was aan het begin iets beter. Want hij reed uiteindelijk op de Dennenweg. Die klim een beetje aan de achterkant van het parcours demereerde hij. En ik zag dat niemand reageerde. Ik denk, nou dan spring ik mee. En dan kunnen we met z'n tweeën rijden. Ja, toen was hij eigenlijk echt wel wat beter. Maar aan het einde was hij reed echt tegen de kramp aan en ik tegen het kotsen. Maar ik had net wat meer over aan het einde. Ik kon ook niet meer en ik zeg een paar kilometer voor het einde, ik zeg Bart, ja, hij is voor jou, dus zodoende eigenlijk. Maar dat is toch heel erg gul, want je wilt toch zelf winnen als renner? Ja, maar ja, weet je, ik ga je bijna nokkie, ik kon niks meer, dus ja. Weet Je je. was zo kapot. Ja, en dan, ik denk dat Bart dan uiteindelijk de verdiende winnaar ook is. We hebben er samen voor gereden natuurlijk. Ja, weet je, of je nou 1 of 2 wordt, ja goed. De ploeg, dat is het belangrijkste, dat de ploeg wint. Wij kwamen echt met z'n tweeën eigenlijk niet meer echt vooruit. En wij moesten het hebben van het vlakken met z'n tweeën werken. Ja, oh man. Maar we hebben hem. Daar zijn wij heel blij mee, 100%. Vorig jaar was je eindwinnaar van de Schwalbe topcompetitie. Nu win je deze prachtige Ton Dolmans trofee. Het zijn mooie jaren voor jou zo, Bart. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben zo naar de kloot, ik besef het helemaal niet. Maar ik ben er echt heel blij mee. Ja, de Limburgwerk ligt me gewoon goed. Geweldig applaus nogmaals voor de eerste 3 voor Bart Lemme, voor Peter Schulting en voor de dame van Sint Maartensdijk. De hoogvliegers vandaag in de nummer 1 Ton Dolmans trofee. In het algemeen klassement is Daan van Sint Maartensdijk de nieuwe leider. Hij heeft nu 20 punten voorsprong op Bart Lemmen en zijn jongere broertje Roel. De gele trui blijft dus in de familie van Sint Maartensdijk. Het is gewoon leuk dat we samen dezelfde hobby hebben. Dat we eigenlijk elkaar een beetje pushen. We zijn ongeveer even goed. Dus dat is gewoon hartstikke leuk. En ja, hij zei al vanochtend, neem de trui maar mee naar huis. Dus ja, we maken onderling ook al grapjes over. Dus ja, het is alleen maar leuk dat je het samen zo kan delen. Wordt het dan een mooie strijd tussen jullie tweeën straks om die eindoverwinning? Ja, kijk, ik denk dat we niet per se voor de eindoverwinning rijden. We rijden gewoon om die koers te winnen. Volgende week staan we in principe allebei aan de start. Dus ja, dan is het een beetje stuitje wisten wie in de goede groep zit. Maar ja, dan kan zo ook weer iemand anders van de ploeg winnen. En dat die weer kort in het klassement komt te staan. Dus ja, we rijden gewoon de koersen met ploeg om bovenop dat eerste schavotje te staan. En als je goed genoeg bent, kom je vanzelf bovendrijven en dan sprokkel je punten. Stijn Damen is de leider in het bergklassement en krijgt de bollentrui om de schouders gehangen. De blauwe trui voor de beste clubrenner gaat naar Jelle Johannink van Sensa Kanjers voor Kanjers. Hij kan terugkijken op een geweldige koers. Ja, ik ben toch opgesteld. Ik zei, deze kan nog. Ik heb de afgelopen tijd aardig veel wedstrijden gereden. Ik zag, neem we deze nog mee, maar dan word ik volgende week vrij. Maar ja, ik ben bang dat het nou lastig wordt. Ja, je moet nu starten natuurlijk volgende week. Ja, eigenlijk wel, ja. Dus ja. Dus nog maar even 1 weekendje erachteraan. Ja, ik ben er bang voor wel. Nee. Ja, dit geeft je toch extra kracht, zou ik zeggen. Nee, tuurlijk. Nee, supermooie gekkigheid, maar nee, supermooi. Dus dan volgende week maar even aan de bak. Dit was de nummer 1 Ton Dolmans trofee 2022. De volgende wedstrijd in de Schwalbe topcompetitie is op zondag 15 mei. Dan wordt de omloop der Kempen verreden.